So if you want to have something extremely useful, how about a camera in a glasses, which is connected to a little machine, which is connected inside the eye to a human being, which can then see. It has a resolution of about 60 pixels, but you can see the light. Can you tell me what is in it? What is in his eye? What does he have in his eye so he can see light? Sure. So in his eye we have a small chip. So you have a model here, and the chip here has an array of electrodes that we place at the back of the eye where the light normally arrives, and these electrodes are able to stimulate the neurons that are still there and that are working in the eye of Jeroen. And each time that you stimulate one electrode, you are able to induce the perception of one spot of light. So he sees spot of lights. So why 60? I mean, we have millions of pixels. Why not put in 600 or 6,000 or 60,000 nerve cells connections to the chip? Yes, so good question. So this is the first generation of implants, and the main reason why we started with a few numbers of electrodes, it was for safety reasons, because with an active implant you don't want the implant to injure the people, and the more electrodes the bigger will be the chip inside the eye. Yeah, but I'm sure if you ask the blind people saying, hey, it's a little bit more dangerous, do you want 10 times more resolution? At least 50% will say yes please. Yes, but if it's not safe, then you are not allowed to help. So yeah. Where's the company located? In Los Angeles and in Switzerland. Los Angeles and Switzerland. This sounds like a very peculiar, very detailed-oriented thing. Is this now a commercial product? How many people walk around here like this? So around the world there are more than 300 people using the same system, and the system has been implanted in the first clinical trial patient more than 12 years ago. So we are now 12 years. Come on, again, it's wonderful. 12 years ago, but now we want higher resolution. How much is it now? The total, the complete operation and everything. The surgeon. How much is now to have somebody, a blind person to see something? So the price in the US is $122,000. So it's more than €100,000. Okay, let's go to Dutch, because wat is je naam? Jeroen. Jeroen, wanneer heb je deze combinatie gekregen? 5 jaar geleden, ja. 5 jaar geleden. En hoe ben jij blind geworden? Ik heb retinitis pigmentosa, dat is een aandoening van de retina. En ik ben blind geworden. Meestal gebeurt het met deze oogziekte langzaam. Alleen tot mijn 15e heb ik redelijk goed gezien en daarna ging het bergafwaarts echt heel erg snel. 18, 19e ben ik 80-90% van mijn zicht kwijtgeraakt. En ik ben nu ongeveer 25 jaar ben ik gewoon, als ik die bril afzet, volkomen blind. Dus en wat zie jij nu? Ja, contouren, licht, donker en omtrekkingen dus de omtrek van mensen. En als ik aan het lopen ben door een park bijvoorbeeld, echt het verschil tussen het gras en de straat. En bij popconcerten de bewegingen van de bands, tafel die er staat, dat soort dingetjes allemaal. Dus dat is echt vooruitgang. Ja, dat is echt gewoon niet te beschrijven wat voor vooruitgang 60 pixels zijn. En ook qua oriëntatie. Ik gebruik nog wel een stok en een hond, maar als ik bijvoorbeeld met de bus reis, zie ik dus die bus aankomen en de deuren gaan open. Dat kan ik waarnemen en dan kan ik gewoon veilig ook instappen. En daarvoor gebruik je inderdaad nog wel de hond, want op grote obstakels en obstakels, dat wordt een beetje lastig. Ja. Maar dat is dus wat ik zie, en dat is dus de toevoeging gewoon al. Ja. Dus het is echt gewoon van, wat is het verschil tussen jouw leven 5 jaar geleden en zeg maar voordat je dit had en nu? Ja, dat verschil is zo groot qua oriëntatie, dus dat is medisch gezien. Maar ook een boost aan zelfvertrouwen, dat ik gewoon weer iemand mag zijn. Want dat was ik in het verleden ook kwijt. Ik was blind en niemand wil meer met je praten. En dat is nu verdwenen. Nou, kom op hé. We hebben toch ook echt een aantal blinde cabaretiers die echt gewoon nogal... Maar het is het gevoel, weet je wel. Dat is het gevoel als je bij een bakker staat en er praat niemand tegen je. Iemand praat tegen je vader of een vriend of een vriendin of je vrouw. Dan voelt niet tegen jou. Niet tegen dan ben je toch iets verloren. Dat is toch waar. Hey, beschrijf eens even toen je die operatie had, zeg maar. Hè? Je gaat dan in zo'n operatie en dan kom je op een gegeven moment eruit. Wat gebeurt er dan? Welke stapjes moet je doen om op een gegeven moment om dat te leren? Bij de operatie kwam ik uit en had heel veel narcose, dus ik was echt een soortement van dronken. Ja. En wat er daarna gebeurde was het volgende. Op een gegeven moment, 2 weken daarna, dan gaat die camera die gaat aan. De elektrodes die worden geactiveerd en de camera gaat aan. En dus, ja, dat was wel heel leuk. Want
was in een kamer vol met mensen. En ik keek tegen een donker vlak aan, dus ik zag helemaal niks. Dus ik ga op een gegeven moment een beetje scannen. En toen zag ik lichte dingen, witte dingen. En toen kreeg ik dus beeld. En ja, toen brak ik gewoon. Toen echt emotioneel van ja, yes, nou heb ik het, weet je. Nou gaan we die stappen. Nou gaat het beginnen. Nou ga ik die resolutie te pakken krijgen. Wel die lage resolutie, maar ik ga het doen. Ik krijg dus dat beeld binnen. En daarna was het oefenen. Moest beginnen op een magneetbord met vormpjes. Dus de randen te scannen en dan in het midden aan te raken. En daarna naar buiten. Buiten om te gaan scannen en om dingen te onderzoeken en te kijken van ja, wat kan ik er nou eigenlijk mee zien. Dus dat was een heel lang traject. Het heeft ongeveer 1,5 jaar geduurd. Ja. Maar je kunt dus echt nu gewoon met veel meer zelfvertrouwen met dit gebeuren. En dit smaakt natuurlijk naar meer. Dus zit je die lui niet achter de broek van hey, want dit heb je nu in 1 oog, hè? Ja. Die $120.000 of €100.000 heeft de zorgverzekeraar gezegd, geen enkel probleem meneer Jeroen, dat regelen wij voor u? Nee, wilden ze niet. Ik heb de mazzel gehad dat er bij Oogziekenhuis Zonnestraal een directeur Peter de Koning was die zei van hey, ik ga kijken of ik het vergoed kan krijgen van de zorgverzekeraar. En heeft 3 patiënten uitgekozen, heeft hij de chip voor betaald. Alleen het ging niet verder omdat de zorgverzekeraar, ja, die vond het te weinig zicht. Je hebt je hulpmiddelen nodig, je hond en je stok. Dus ja, dat was het antwoord van ja, we gaan niet. Mensen zijn er blind in Nederland? Ja, heel veel. Ja, hoeveel? 100.000 of 200.000? Ja, volgens mij meer. Dus ja, dus dan maal €100.000 is wel een dingetje. Ja, tuurlijk, maar voor mij is het onbetaalbaar, weet je. Ja, als je nou zegt van, ja, ik had het geld zelf nooit gehad, maar als je mij had gevraagd van wil je €100.000 of dollar op tafel liggen om het te krijgen, had ik nu ja gezegd. Oké, we gaan weer zee. Gaan we het doen. Geweldig. Dit is echt gewoon een nuttig. Hey, question. You say 10 years for a higher resolution. I think you should work harder on that. But when can it go? When can you do it for €10,000? So 10 times cheaper. You can help 100 times, 10,000 times more people because we have about 500,000 people blind here. But €100,000 is a little bit too much. Yeah, it's really expensive. I agree. But I'm working more on the developments, the scientific part, and it's difficult for me to know. Yeah, but you can see from the development side, what is so expensive? I mean, the electronics is not expensive. It must be, and the chip is also not expensive. Is the operation so expensive? So no, yeah, the materials that we use and the time that we have to take to build the chip is. Once you have the first chip is extremely expensive. If you want to make 10,000 chips, that's nothing. Yeah, so the problem now is that we don't have enough people that wants the implant because it's really expensive. Yeah. So then if you want 100 times more people, then make it 10 times cheaper, you get 1,000 times more people. Because €10,000, people would pay that, don't you think? Yeah. The insurance companies would pay 10,000. You just have to become a little cheaper. Is it possible? It's a good question, but I don't have a. As a developer, I cannot talk about it. We see the technology. Okay, I come to shake your hand, Jeroen. Hey, ik wil je nog 1 ding laten zien. You want to show me what? Ja. Heb je nog tijd? Ja hoor. Nanda, kan je deze meneer ook die VR laten zien? Hoe het is om retinitis te... Oh ja, ik kan zelf even kijken hoe het is, ja. Nou, ik heb eventjes retinitis pigmentosa gezien. Pigmentosa, ja. Ja, retinitis pigmentosa. Ja, dan kun je dus met virtual reality zien hoe ernstig dat is. En dan kun je dus op een gegeven moment, wordt dit beeld steeds kleiner. En dan zie je echt gewoon heel weinig. En dan kun je bijna niet meer oriënteren. Dat is een beetje het idee. Maar bij Jeroen is het dus helemaal afgelopen. Vreselijk en leuk die technologie, maar het moet nog 10 keer beter. En 10 keer goedkoper.